Ewald, ja, voor ons niet meteen een verrassing, maar voor velen wel, denk ik dan. Een verrassing? Ik weet het niet echt. Ik denk het ook niet. Langs de ene kant. We wisten door de omstandigheden dat we misschien een moeilijke wedstrijd gingen krijgen. Omdat er veel van onze spelers het de eerste keer is dat ze in deze omstandigheden eigenlijk spelen. Het is een vrij jong team. Maar we wisten wel, als we goed waren en goed georganiseerd, een goede verdediging konden neerzetten, dat we wel kansen hadden. Het is voor het eerst in mijn bestaan weet ik dat een ploeg niet kan winnen. En dat uiteraard een ploeg uit Gent eindelijk in het topleague zit. Ja, ik denk dat we inderdaad voor een unicum zorgen nu. Hè. Dat de ploeg die altijd uit de topleague komt, die elke keer de wedstrijd in principe gewonnen heeft. Ik denk dat Meeuwen wel de eerste ploeg was, denk ik, tegen AKC, ik me niet vergis, een aantal jaren terug. Maar ik denk dat wij wel de eerste ploeg zijn uit het Gentse die dat dan voor elkaar krijgt in de play-downs. Hè, voor ons, om uiteindelijk in die topleague te geraken. En dat is een unicum dat we ook op het veld bij de beste 8 zitten. En we hadden ons doelen gezet en dit was een van de doelen, Lotto Arena spelen. En al wat erbij kwam was bonus, dus het is gewoon bonus voor het jonge team dat we uiteindelijk hebben. Dus proficiat zeker voor hen. Was dit voor jou verwacht of gedroomd scenario? Ik denk eerder gedroomd. Ik denk dat we eerlijk moeten zijn dat de ervaring wel bij Rivera zat. En dat we daar wel moeilijkheden zouden krijgen. Je zit ook met een Mitch natuurlijk, een topper bij Rivera. Die we dan moesten proberen in het vak toch te beperken in doelpunten. Ik denk dat we er vrij goed hebben op gespeeld. En ik denk dat het uiteindelijk wel de wedstrijd gezien verdiend is voor ons team om uiteindelijk naar de topleague te gaan. Dikke proficiat en groot feest in Gent vanavond. Absoluut. Heel groot feest in Gent. Ik denk dat nu vandaag Merelbeke even het stad is en dat al de rest parking is. Hè. Voilà, bij deze nogmaals proficiat. Dank u.